De kickboxers van Rotterdam-Zuid speel je in een voorstelling van het Rood Theater. Actrice Margje Wittermans nam je mee. Ze stier verliezen hier op Ouro in een stuk Thierry Meijer-Hyde, Joop Wittermans. Dat moest graag deze voorstelling zien. Dat we daar vregen van, waar is het heen? Ja. Waarom ben je zo benieuwd naar? Omdat ik ontzettend fan ben van Jetse. Jetse Batelaar, die volg ik eigenlijk wel. Met de voorstelling die hij maakt. Dat is de regisseur, hè? Ja, de regisseur. En omdat het zijn geen acteurs. Dus ik ben heel erg benieuwd wat hij gedaan heeft met deze kickboxers. Hoe hij hier een voorstelling van heeft gemaakt. Dus ik ben zeer nieuwsgierig wat daaruit komt. En dat doet Jets altijd. Die is een beetje op het randje van toneel, niet toneel. Die laat de maatschappij zien. En die echte maatschappij zien. Dat vind ik heel boeiend. Het is toch te gek, kijk dat nou. Ja, dit is Mats, broer van Margje. Hoi. Ik acteur. Is het ook kickboksen? Ja, Lies Bietje. Lies Bietje? Lies Bietje, Ja. ja. Nou, hij is dus net een voorstelling op Ouro. Wat is het volgende verhaal? We gaan met z'n drieën toneel. Mats, ik en Joop. Dus Hard werk. Ja, vader, dochter en zoon. En broer en zus. Wij met z'n drieën gaan de planken op. Een familiedrama. Ja, heel leuk. 9 en 10 november in de Lawei, première. Dus kom kijken. Kom kijken, ja. Goedenavond. Het begint al tige bevreemdend. En dan? Een soort burgertruttige scène bij de bakker. Nee, maar het brood is al gereserveerd. En bij de dokter. Hallo, ik had een afspraak bij dokter Panzo. Mag ik even kijken? Ja. Doet u uw shirt maar uit en uw broek mag aan blijven. En een douche. Wat de jongens ik doggen, maar vooral hoe ze het doggen, werkt het publiek ongenadig op een lachspieren. In de taaiefter stellen ze haar voor als hege ambtenars, maar de bijpassende cultuur. Zijn er nog opmerkingen naar aanleiding van de notulen? Nee, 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 nee. Of ja. De vergadering neemt dan ondanks de bitterballen een onverwachte wending, maar de ontboezemings van de voorzitter. Nee, je zit meestal alleen aan een tafeltje voor twee. Dat vind ik heel droevig om te horen. Meneer van Kemenade, want u bent een heel mooi mens. Voorzitter, kunnen we nu door? Dit overschrijdt voor mij een grens. Nou, Margje. Oh, geweldig. Ja, hè? Ja, daar zijn we mooi gestonken. Ja, wij hebben een totaal op verkeerde voet. Oh, fantastisch. Wij helemaal met die warming-up. Oh, wat gaaf en agressief. En oh, wat gaat het hard tekeer. Geweldig. Ik vind het helemaal super. Ik hou van ze. Ik vind jullie zo lief. Ik hou... Maar het publiek, echt, het publiek gaat zo van jullie houden. Maar was direct het idee van Jetse van, hé jongens, we gaan het helemaal omkeren? Of is dat in het proces ontstaan? Dat is in het proces ontstaan. Ja. Dat is meer eigenlijk in de pauze ontstaan toen we aan het repeteren waren. Want toen kwamen wij... Met dansjes. Ja, met dansjes en muziek. Zo zijn we gaan zingen. En toen heeft hij dat zeg maar min of meer erin gebracht. En zo hebben we samen het gemaakt, zeg maar. Petje af. De Schelling is voor ons best wel heel ver. Maar is het zwaarder dan een wedstrijd? Ja, twee keer per dag optreden.
heen en weer fietsen. De wind, we zijn het wind niet gewend. Het is een ander klimaat hier zo. Heel veel jongens hebben hooikoorts. Hooikoorts, niet ziek. We zijn ook gewend in t-shirt te lopen. Hé, maar wat vinden jullie eigen vrienden van het stuk? Ja, Ja, ik vind het echt heel leuk. al die jongens die hebben afgehaakt, die willen allemaal weer terug. Is dat laat? Ja, familie en vrienden die allemaal. Maar in het begin niet, of wel? Nee, Sommigen die zijn afgehaakt, die willen nog steeds weer terug. Die willen gewoon terug. Ja, dat dacht ik. We zijn al zo ver, we hebben al zoveel optredens gedaan. Hadden we nooit verwacht. Wauw. Op naar het volgende verhaal. Architecte Nienke Rikst-Jukema. Die is benijd hoe het op oorlog stiet met het project Nieuw Schitteren. En wij tot er even niet in.